Dit binnen Rinkje en Johan van der Burg. Ze wijnen in een mooi nijbouwhuis, jonken een leeg gasveld. Hier zoenen nog 54 hierwenningen komen, maar het geld van de wenningbouwvereniging is op. Als de nieuwe wennings weer gebouwd worden, dan komen de mensen hier weer terug. En dan heb je weer een fatsoenlijke, mooie buurt mee nog. En dat heb je nu net. De huizen aan het begin van de stritten binnen leeg en kleer van de sloop. De fleurige buurt die je eer wie is net meer. De oude buurt, hier gewoon wat meer mee nog. En die shirt nu eigenlijk om die hennen, omdat eigenlijk niks is. Alle wenningen ben door wij. En ik vind me zo, er wordt eigenlijk net weggebouwd. Dus jouwt Johan van der Burg de hoop nog net op. Aan de ene kant hoop ik dat eigenlijk met een paar jaar dat de wenningbouw Safia weer is, dat ze uiteindelijk herbouwen kunnen. En dat uiteindelijk het plan wat ze eigenlijk hier, dat het waarmaken willen. En ik hoop gewoon op de goede afloop.